Er komt geen fusie tussen de drie basisscholen in Frencher. De gemeente wil dat de drie scholen nijbouwen zoenen bij sportcentrum Blomketerp, maar de twee Ibenbieren scholen willen nou haar eigen gebouwen opknappen. De christelijke scholen had nou besloten in haar eigen gebouw in het centrum van Frencher te blijven. Het online bestellen van boodschappen die dan vergeefs thuis bezorgd worden, neemt een grote vlecht. Net alleen nog grote supermerken doen deze service. In Jestermar is de Spar supermerk nou ik begon met online boodschappen. De winkel bezorgt in heel Friesland. Fantasy Festival Imaginarium met Takomir 2 dagen dworje. Het Fantasy Festival luts sneun 2000 mensen naar Tietzerk, volle meer als verliezen hier. De organisatie had toestemming gekregen voor uitbreiding. Op het festival binnen soort mensen verkleed als personages uit films als The Game of Thrones en Lord of the Rings. Het carillon van Drachten wordt hielendal opknapt, joet is ermee begonnen. Het carillon, dat onder een van de Drachtster Veertproject de Blikvanger is, wordt skimmakken en schilderen. De opknapbeurt kost het €13.000. Joen en vannacht een tal buien, maar in het waadgebied mogelijk tonger. Vannacht wordt het 15 of 16 graden. De wind helpt on en komt uit het zuidwesten. Morgen nog een bui, daarna droog en een temperatuur van zo'n 20 graden. De wind is dan matig en vrij krachtig.